Hij vliegt, hij waggelt en hij zwemt. Hij kwekt voor jou en hij kwakt voor haar. Hij snatert heel wat bij elkaar. En als jij een liedje voor hem zingt, dan plonst, dan duikt hij en dan zwemt hij wat voor hem. Hoe ging dit? Maar het was wel koud, maar het was wel leuk. Had je van tevoren kunnen overdenken dat het zo zou gaan? Nee, ik had toch wel een beetje gedacht van we zwemmen even. Maar het is toch echt iets anders dan een zwembad. Volgend jaar niet weer? Jawel. Volgend jaar weer, dan moeten er nog meer mensen komen. Dat is eigenlijk boven verwachting. 2 weken geleden zaten we nog aan te denken om het eventueel af te lasten. Omdat we maar 10 inschrijvingen hadden, maar de laatste weken ging het zo fantastisch goed. Met uiteindelijk 60 inschrijvingen, echt boven verwachting. Dit is voor de kanjerketting. De vlag hangt ook op een van de boogbruggen. En dat is het goede doel. Het is de stichting Vereniging Ouders Kinderen met Kanker. En daar zwemmen we geld bij elkaar, zodat wij die stichting kanjerkettingen en kralen kunnen kopen voor de kinderen met kanker. Zodat zij, zeg maar, dat is een soort spaarsysteem, waarin elke kraal een betekenis heeft in de hele behandeling van de erge ziekte kanker. Toen ik ervan hoorde, ja, ik dacht, waarom aan mij dan? En hoe bevoel het? Goed. Het duurt korter dan ik dacht hier, dus ja. In het water, ga maar vast naar huis. Enorm succes, geweldig. Het weer zat mee, geen calamiteit en helemaal geweldig. We zijn heel tevreden.